Hey. Gaat het al een beetje beter? Ja, zo wel. Hey, ik snap dat echt wel dat je dat zo moeilijk vond om ons te vertellen, hè? Ja. Ja, tuurlijk. Ik vond dat ook altijd zo kut als ik moest vertellen aan mijn vrienden dat ik weer al ging verhuizen. Maar ja, jij zei het wel. Het is niet alsof jij met de Noorderzon zou zijn vertrokken, hè? Nee, dat is waar. Uiteindelijk had ik het ook al gezegd. Maar ja, ik weet niet eens op het toren gaat nu, hè. We zien wel. Kijk, Jana, je mama gaat snel terug beter worden. En in de tussentijd maken wij het beste van, oké? Ja. En stel dat je vertrekt, je bent ons niet kwijt, hè. Daar ben je veel te belangrijk voor. Ja, toch. Ik ga jullie echt missen. Zie ons hier nu zitten. Dat kan je nu weer koken. Ja, dat is waar. Ah, merci. Het was wel gewoon even te praten. Hoe is het nu met u? Ik ben oké. Alhoewel dat Milan soms echt heel druk is, ben ik wel blij dat ik hem rond mij heb genoemd. Snap je? Is hij niet terug naar Nederland gegaan? Nee, hij zei dat hij zich daar toch maar zou vervelen. Ah, nu kunt u samen vervelen. Exact. Ik vind het gebeuren dat ik gewoon aan mijn kamer dan bel ik niet. Mijn knapste vriendin bijvoorbeeld. Ja? Jasmina, die hoor ik nog wel vaak eigenlijk. Steeg. Oh, jezus. Wil je iets weten? Ja. Sten heeft mij vorige week gebeld. Nee. Jawel. Hè? Huh? Ik dacht dat jullie geen contact meer hadden. Ja, dat was ook zo. Maar hij zei dat hij plots aan mij moest denken. Echt? Dat was een beetje onwennig wel zo. Maar ik vond het eigenlijk ook super tof om hem terug te zien. Is dat raar? Nee. Dat is wat normaal, denk ik zo. En hoe deed hij dan? Chill. Ja, nee, echt. Er waren zelfs momenten waarop ik dacht dat hij aan het flirten was of zo. Amai. Dan gaan ze het niet ook tof vinden. Sorry, waar? Heeft hij een lief? Wist je niet dat hij een lief had? Nee, Anne. Van wie weet. Wacht, hoezo wist hij dat niet? Waarom heeft niemand mij dat verteld? Ja, omdat ik dacht dat jij dat al lang wist. Hoe lang al? Niet zo lang, denk ik. Jens had gezegd dat hij dat wel een knappe vond. Wanneer was dat? Vlak voor de lockdown? Oké, okay, toch? Hé, hey, trek het er niet aan, hè? Nee, dat maakt echt niet uit, hè. Maar echt niet, hè? Nee, het is gewoon raar dat ik dat niet wist. Sorry. Oké. Okay. Ja, ik ga wel slapen, want ik ben een beetje moe. Oké. Bye-bye.